De meeste mensen worden niet blij van dit geluid als ze in de tuin zitten. En toch zijn deze diertjes essentieel voor onder andere ons eten. En hoewel we het niet meteen merken in de supermarkt, heeft de bij het wel moeilijk. Nou, er zijn eigenlijk meerdere redenen voor. En die kun je een beetje samenvatten als dat wij het land tegenwoordig heel intensief gebruiken. Dus overal waar we kunnen verbouwen we voedsel. Er worden ook pesticiden gebruikt en overal wordt kunstmest gebruikt. Dit zijn allemaal zaken waardoor de bijen eigenlijk te weinig ruimte hebben en te weinig bloemen hebben om nestjes te kunnen bouwen en om voedsel te kunnen verzamelen. Nou, bijen die hebben wij nodig voor bestuiving en planten die hebben bestuiving nodig om vruchten en zaden te produceren. Dus die hebben dat nodig voor hun voortplanting. Eigenlijk is bestuiving een soort plantenseks. En die bij die helpt daarbij. Dus de bij die vliegt bijvoorbeeld naar deze bloem, krijgt stuifmeel over zijn lichaam. Dat blijft aan zijn haartjes plakken. Dan vliegt hij naar een volgende bloem en daar gaat het stuifmeel van die vorige bloem, die komt eigenlijk op de stamper van de bloem terecht. De bloem wordt daarbij bevrucht en die kan op die manier vruchtjes of fruit produceren. Vanmiddag werd in Leiden de bijentelling afgetrapt door een wethouder samen met leerlingen van PI De Brug. Iedereen in Nederland kan meedoen met de bijentelling. Om nou een goed beeld te krijgen van hoe het nou gaat met de bijen, willen we eigenlijk meer data hebben. En we roepen heel Nederland op om ons te helpen daarbij en met z'n allen mee te tellen. Ga in de tuin zitten, zoek een zonnig plekje. En het kan al in een half uurtje, kijk gewoon wat er vliegt. En als je onzeker bent over een bij, dat is niet erg. Je kan gewoon ook bij onbekend invullen op het telformulier. Met deze data hopen de onderzoekers de bijen beter in kaart te kunnen brengen, waardoor maatregelen genomen kunnen worden om de bijenpopulatie weer toe te laten nemen. Zo kunnen we dit geluid hopelijk nog lang horen.